Zijn jullie het ook allemaal beu dat DJ Pannenkoek heel je feest om zeep helpt, omdat hij nog niet eens weet hoe een CD eruit ziet? Laat staan dat hij een USB-stick kan insteken. Nog niet eens gesproken over een Mac aan te sluiten. Hey, wat doet dit kabeltje? Dat is de prijs. Van die jochies die denken dat ze op Tomorrowland staan, net als Dimitri Vegas en Like Mike, zeggen dat iedereen zijn handen omhoog moet steken, terwijl eigenlijk iedereen staat te kijken van... Ik had beter een verzekering afgesloten tegen slechte DJ's. Krijg misschien mijn geld terug. Deze virus was gratis. Triestig. Het soort DJ dat zijn playlist telkens opnieuw speelt, omdat zijn muziekkennis niet verder gaat dan de eerste 3 nummers van de Ultratop. Zeg je ook, Danny, dat is naar de volgende keer het eerste nummerspel. Wel, dan hebben jullie met z'n allen niets meer te vrezen, want hier komt de ideale oplossing voor jouw probleem. Who you gonna call? Good evening, I'm Jerome X. And I'll take you on a trip